5e jubileum Keienschieters Geisteren. Thema vakantie is populair. Het is vandaag 11 januari. Dit is het Pelemaasjournaal. Boerenbond Deurne en Vitelia Voeders hebben de intentie uitgesproken om de productie van pluimvee en runderveevoer onderling uit te wisselen. Doelstelling is om in februari tot definitieve uitwisseling over te gaan. Beide firma's verwachten hiermee op het gebied van kwaliteit en efficiëntie extra winst te behalen. Bij Vitelia Voeders is men gespecialiseerd in pluimveevoerproductie. Het is de bedoeling dat Boerenbond haar voer daar laat produceren. Carnavalsvereniging De Keienschieters uit Geisteren viert dit jaar het 5x11 jubileum. Een jaargang met vele extra's. De voorzitter van de vereniging weet hoe het 55 jaar geleden begon in zijn dorp. Er zijn wat mensen bij elkaar gaan zitten en die hadden de gedachte van er is carnaval in de omliggende dorpen en dat moet hier in Geisteren ook kunnen. Wat in omliggende dorpen kan, dat moet in Geisteren veel beter kunnen. Ze hebben met een aantal personen een vorst en tevens prins aangewezen. En ze hebben een stuk van het bed gesloopt en dat was de scepter geworden. En de carnaval was een feit in Geisteren. Door de jaren heen groeide carnaval in het kleine kerkdorp met als resultaat een dagenlang programma. Veel mensen zijn betrokken bij het feest. Het is echt een happening voor het hele dorp. We hebben ook geen leden. Het hele dorp dat is lid van de carnavalsvereniging. En iedereen die doet er gewoon mee. Het inwoneraantal beïnvloedt de grootte van de raad. Hierin nemen geen 11, maar 4 man zitting. Ieder jaar komt er een nieuwe raad uit. Wij vragen de prins. De prins die geeft aan welke mensen die graag in zijn gezelschap wil hebben. Welke 4 personen. En die 4 personen die gaan dat jaar samen met de prins keihard tegenaan om er een mooie carnaval van te maken. In tegenstelling tot voorgaande jaren was het uitkomen van de prins niet bekend bij hemzelf. Hij werd op de avond zelf verrast. Het begon met het uitkomen van de Raad van 4 en we zagen de prins vanuit de ooghoeken wel en hij was al aan het kijken van daar zou ik goed bij passen, dat zijn vrienden van mij en op een gegeven moment, we hadden een nepprins en op een gegeven moment toverden wij die nepprins weg en we noemden de echte prins en hij stond verbouwereerd in de zaal te kijken. Ja. En wat vond hij ervan? Want het was voor hem een verrassing, begrijp ik. Het was een verrassing, ja. Zijn vrouw was er wel van op de hoogte, die zat bij ons in het complot. En hij vond het geweldig. De armen gingen omhoog en hij kreeg het prinsenpak aan. En we hadden de 55ste trotse prins van de Keienschieters voor ons staan. Daarnaast is er dit jaar een jubileumprogramma met een speciale mis, een voetbalwedstrijd en een receptie met andere carnavalsverenigingen. De vorst ziet de toekomst met vertrouwen tegemoet. We merken gewoon dat het draagvlak binnen het dorp voor de carnaval erg groot is. We zien dat de jeugd een hele goede opkomst heeft. Dat zien we op de feesten die voor de jeugd georganiseerd worden. Dus wij zien de toekomst zeer positief tegemoet. Ja. Mike Teunissen is geselecteerd voor het wereldkampioenschap veldrijden op zaterdag 2 februari in het Amerikaanse Louisville. Teunissen doet mee bij de belofte. De IJsselsteinse veldrijder staat zondag aan de start van Nederlands kampioenschap in de Beekse Bergen in Tilburg. Met zijn tweede plaats van afgelopen weekend in de 5e en voorlaatste wereldbekerwedstrijd in Rome lijkt Mike Teunissen helemaal klaar voor het NK. De boekingsperiode voor de zomervakantie is aangebroken. Uit onderzoek van het NIPO blijkt dat er dit jaar minder mensen op vakantie naar het buitenland zullen gaan. 27% van de Nederlanders verwacht dit jaar niet op vakantie te gaan. Vorig jaar was dat nog 22%. Reisbureau Vice Verse uit Venray merkt hier weinig van. Dat kan ik niet beamen, moet ik zeggen. Nee, want hier is echt het hoogseizoen losgebarsten. Dat wil zeggen hele lange dagen maken en heel veel leuke reizen voor mensen samenstellen. Het is bij ons drukker als vorig jaar in deze tijd. Waar voor je geld is dit jaar belangrijk. Mensen kiezen minder vaak voor luie vakanties in de zon. Dit jaar zijn themavakanties populair, waarbij de vakantieganger actief bezig is. Wat heel erg populair op dit moment is vragen naar Noorderlichtreizen. Ook thema's cultureel, maar dan met verdieping. Bijvoorbeeld bij mensen thuiskomen, iets doen, al is het maar bijvoorbeeld een kookcursus, fietsen, die afwisseling zoeken mensen. Maar ook goede doelen. Denk dan bijvoorbeeld aan reizen naar Nepal die wij georganiseerd hebben. En waarbij we ook een bezoekje brengen aan Mario Jenniskes, die vertelt over het goede doel waar zij voor werkt. Maar ook bij mensen thuis weer. Hoe denk je dat dat komt, dat juist dat soort dingen nu populair zijn?
Het is moeilijk te zeggen. Ik denk dat mensen in zijn algemeenheid meer diepgang zoeken in hun leven. Stress, druk, je holt elkaar voorbij. Social media, echte contacten ga je een beetje missen. Het wordt allemaal anders. En ik denk dat mensen dan op vakantie juist zoeken naar iets, verdieping, wat meer waarde en echte contacten met echte mensen. Op dit moment zijn Thailand, Indonesië en Zuid-Afrika zeer populaire vakantiebestemmingen die geboekt worden bij Vice Versa. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond om 7 uur is een herhaling van De Passie van te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht kan het met -4 graden licht gaan vriezen. De zaterdag zal droog verlopen met zonnige perioden en een beetje bewolking. Het wordt maximaal 2 graden. Ook zondag is het droog, met af en toe een wolkje en er waait een koud aanvoelende wind. Het hele weekend kan het plaatselijk glad zijn. Ik wens u een prettig weekend en tot maandag.